De nieuwe elektrische bus had ook een elektrische bel. En dat is nedig. De passagiers die jaren helemaal niks boeten. Dat is onvoorstelbaar en daarom had zij van VDL er een trambeltje opdienen. We hebben de mensen net verschrikkeld letten, maar gewoon zeggen van hé, er komt iets aan. Het is geruisloos. Arriva is tiergewiers met de nieuwe bussen die daarsnek de al relatief skinne bussen op green gas vervangen moeten. Het doel is helemaal geen uitstoot. Biogas heeft sowieso nog CO2-productie. Maar via het geluid net en de trillingen, wat uiteindelijk milieubelasting is. Arriva en de provinciale steden van Friesland hebben als doelstelling dat alle bussen in Friesland in 2024 elektrisch binnen. En dat het aan Arriva leidt, maar dit zelfs 2 jaar al klaar wezen. Maar rond die oerstap naar Vosleinski en Iepenbier vervier zit wel een prijskaartje. Het kost het zo'n 10 miljoen euro in het jaar meer. De vraag is, wat hebben de steden in 2020 had de onbesteding de merk opgiet daar verroer? Was ze er extra yield bij aan of was ze in de tjenstregelingskrassen? Dat is iets wat ze het maken. En wat mij betreft zetten we vol in op een goed bereik bij Fries platteland, maar voldwaande Iepenbier dwarsum vervier. Net alleen de provincie en Arriva hebben ambities voor skien vervier. Ook bij de Friese gemeenten bestaan grote plannen. Van 1 januari zo willen ze geen smarrige verviermiddels meer aanschaffen. Dat is al praat met de dwarsumsvereniging Circulair Friesland. De vereniging is vooral wiers met de voorbeeldfunctie die van het contract uitgaat. Je vermijdt de CO2 uiteraard, maar de zichtbaarheid dat het dus gewoon kan en je brengt een heel protomeest in de mooi in contact, dat is het grootste effect.